Dames en heren, mag ik een hartelijk applaus voor mijn favoriete kandidaat van de avond, Chloe Stoeltie. Kom erbij, Chloe, kom erbij. Chloe, kom lekker bij me staan. Laten we bij het begin beginnen. Je hebt heel veel talent, hè? Ja. Jij kan dansen, jij kan zingen, je speelt in musicals. Ja. En hoe oud ben je? 6. 6? Nou, Ja. en je bent pas 6 jaar, maar je bent stiekem ook al een beetje beroemd, hè? Ja. Ja, want hoeveel volgers heb jij op Instagram? 40.000 volgers op Facebook en Instagram. Zoveel heb ik er niet, hoor. Nee, maar toen dacht ik... Weet je, ik kan misschien ook wel wat leren van Chloe. Want je maakt van die hele mooie foto's. Ja. Ja, hè? En dan poseer je zo heel goed. Ja. Dus ik dacht, kan jij mij misschien 3 poses leren? Ja. Ja? Eerst de lachende. Hoe gaat dat? Zo. Oké. Ik doe je na, ja? Dan moet je zeggen of ik het goed doe. Ja. Ja? En nu een hele serieuze? Zo? Doe ik Ja. het goed? En dan je hand in je zij. In mijn hand in mijn zij, ja? Ja. En nu een hele blije? Hoezo? Of soms doe ik zo. Soms doe je zo. Nou, ik zie het al. Volgens mij kan ik heel veel leren van jou, Chloe. En je gaat zo meteen ook voor ons optreden, hè? Ja. Ja, welk liedje ga je zingen? Ik ga zingen van Frozen. En dan ga ik het liedje zingen. Laat het los, laat het gaan. Ga je zingen? Of ga je playbacken? Playbacken. Playbacken, maar volgens mij kan je het ook zingen, hè? Ja. Ja. Dus een klein stukje doen? Ja. Ja, hoe gaat het? Laat het los, laat het gaan. Op deze hoge top. Hier begint nu mijn leven weer. Wauw, Chloe. Nou, nachtegaaltje, wat goed. Nou, bij zo'n mooie stem, want je gaat zo meteen playbacken... maar daar hoort natuurlijk een hele goede outfit bij. Heb je al een beetje kunnen rondkijken in het winkeltje? Nee. Nee, nog niet. Zullen we dat samen doen? Ja. Want daar hoort natuurlijk een mooie prinsessenjurk bij, hè? Ja. Ja. Even kijken. Dit is hem. Oh, dit is hem? Ja. Ja? Nou, dan zou ik zeggen, Chloe... is deze voor jou? Dan ga ik je nog een dikke high five geven. Heel veel succes. En ik zie je zo. Ga lekker de tunnel in. De sneeuw glanst zacht in het maanlicht van nacht, van een voetstap geen blijk. Dit lege verlaten land is vanaf nu mijn koninkrijk. Van de storm die in mij woedt, had tot nu toe niemand weet. Het werd mij te veel, hoe ik mijn best ook deed. Laat niemand toe, spreek niemand aan. Wees gehoorzaam en ga hier niet vandaan. Voel niets, doe niets, dat iets verraadt. Dat is nu te laat. Laat het los, laat het gaan. Ja, ik reis uit de kilte op. Laat het los, laat het gaan. Op deze hoge top. Hier begint nu mijn leven weer. Vrij en onbevreesd. De kou is voor mij nooit een punt geweest. Geef nog een groot applaus. Chloe, dankjewel.